Ja, best jong. Als je het even ziet, dat is die hapjes. Slow, Ja. slow. There's no need to hurry. Gaat geen hokken. Slow, slow. Dit is Stoffel. Stoffel de schildpad. Die toen zijn programma op de televisie. Dan is die naam eruit kwam. Slipping through the days these days. Wat krijgt hij nou? Dan begint het direct te blaffen. Hoenderbrok. Ja, die mag je graag. Daar had Stoffel al 50 jaar. Stapte hierom. Die man die werkte vroeger op zee. En die is onder de wal gegaan toen mijn zoon geboren is. En toen had hij solliciteerd in Ljouwt voor bruggendraaier. Maar dat wie al verzijn. En toen zeiden ze, we hadden hier al een havenmeester nodig. Nou, daar had hij ook op solliciteerd en dat had hij gekregen. Bij de beroepsvaart, hè? Nee, wel, maar dat is nog niks meer. Maar, en dan moest er één keer in de 3 weken hier de markt op de Nijboorden. En dan ging je erheen en dan kwam er op Jonne thuis met een doos van, een grote doos van, daar zit een stofzuiger in. En mijn stofzuiger waren inderdaad wat minder. Ik denk, wat aardig van die, hè? Een stofzuiger van mijn kaart. Maar er zit stoffel in. Ik zei, wat maakt wij mij een schildpad? Dat vindt Jonkje leuk, zei hij. Nou, die vond het inderdaad leuk. En die had er kort bij, misschien de andere mensen weten dat nog wel, bij Joop Vogeltje, bij de Put. Zei je dat nog wat? Nee. Nee? Wat er de vijand had, weet ik net. Vast net het meeste. En nou, die jongen die vond het prachtig, want die hield die schildpad met al die auto's met cellotape erachter. Nou, dat gaan we wel jongen en Ron het zo hard. En de goede tijden maar zitten te boetsen, nu, dat vond ik prachtig. Maar toen zie je er een skeer in de handen kregen en toen zie je wie er die nageltjes ontknippen. Ik zei, wat doe je nou? Ja, die nageltjes moeten knippen worden. Ja, die nageltjes waren net knipt nou. Ik zei, dat kan het. Ik zei, maar dan moet je me graven. Gelukkig wie ik er op tijd bij, want zo ben ik nooit weer omgegroeid, ja. En had wat dat betreft ook wel wat meemaken. Heel zielig. Maar hij leeft nog steeds en hij had het je best. We halen hier beesten gewoon. We hebben wel geiten gewoon, kaninen, vogels, hamsters, witte moezen. Deze had alles overleefd. Toen je hem kreeg, toen weer die kreeg zo groot als nou. Ja, hij is net gegroeid. Hij is net gegroeid. Nee. En je weet ook net hoe oud hij is. Nee, ik heb op 24 werden. Geen idee. En ik net hoe lang hij nog meegiet. Het is een erfstuk, hè? Ja? Het is echt een erfstuk. Wat hem dan als een krijgt, nou, ik denk mijn dochter, maar officieel is hij van mijn zoon. Maar die had er nog nooit op past, ja?